Welkom terug bij de oude camperwereld. Mijn naam is Paul en vandaag zijn we weer in Madrid bij Comercial Caravaning. Het is nu 11 uur 's ochtends en het is inmiddels al 40 graden, dus dit wordt een opname met veel zweten. En vandaag behandelen we deze tweedehands Pilote G650, zo'n beetje de kleinste integraal camper van Pilote. Deze integraal camper heeft 15.000 kilometer gelopen en moet nog €75.000 kosten. Laten we eens kijken wat je voor dit geld allemaal krijgt. En zoals gewoonlijk starten we eerst aan de buitenkant en dan gaan we weer naar binnen. Deze kleine integraal camper is 6,49 lang, 2,38 meter breed en 2,85 meter hoog. Deze kleine integraal camper heeft een Fiat motor, een 2,3 liter dieselmotor met 150 pk. Achter het eerste deurtje daar bevinden zich de 2 gasflessen. En dit systeem is uitgerust met de crashtsensor. Deuren worden vastgezet via een klem. Alleen het probleem is altijd met dit soort klemmen van plastic, die breken na het verloop van tijd. Hiervoor zijn veel betere systemen op de markt. De deur is uitgevoerd met een extra raam. En is uitgerust met een verduisteringgordijn. Wat extra opbergruimte in de deur. En voor de veiligheid is er nog een extra slot aan de buitenkant aangebracht. Deze beide luchtroosters zijn de luchtroosters van de Dometic koelkast. Ook op de garagedeur is er een extra veiligheidsslot aangebracht. Achterin bevindt zich een ruime garage, maar is niet hoog genoeg voor fietsen of een brommer. Verder bevindt zich aan de binnenkant nog een extra 220 volt stopcontact. En achterin bevindt zich de waterpomp. En via deze knop kunnen we al het water in de slangen afvoeren, zodat hij voor de winter klaar is. En net achter de garagedeur, daar bevindt zich de dop waar het vers water wordt bijgevuld. En aan de andere kant van de integraal camper bevindt zich hier een deur voor het cassettetoilet. En daarnaast de aansluiting voor 220 volt van buitenaf. En de tankdop voor de diesel bevindt zich net achter de bestuurdersdeur. De bestuurderdeur is ruim, heeft een raam wat open en dicht kan en voldoende opbergvakken. En boven de ingangsdeur bevindt zich nog een ledlamp buiten. En dit model is uitgerust met een elektrische trap. De cabine is wel wat donker, maar voor de rest overzichtelijk. En heeft veel opbergruimte. Schuin links bij de bestuurder, daar bevindt zich een knop waarover de spiegels bediend worden. En recht voor mij bevindt zich de kilometerteller, de tankmeter, de temperatuurmeter en de toerenteller. En links daarvan bevindt zich de knop waar we mee de verlichting omhoog en naar beneden kunnen stellen. En hierover bedienen we de mistverlichting. Net links achter het stuur bevinden zich de knoppen van de verlichting. En net daar iets onder de cruise control. En rechts achter het stuur, daar bevindt zich de knop voor de ruitenwissers. Deze Fiat motor is handgeschakeld en heeft 6 versnellingen. En in het midden van de cockpit bevindt zich een multimedia center. En hier kunnen we onze mobiel koppelen. Krijg je statusinformatie van het voertuig. Dit is de achteruitrijcamera. En kunnen we de radio bedienen. Alsmede de Bluetooth. Net daar iets onder
bevinden zich de knoppen voor de airconditioning en de verwarming. Nog een extra USB-poort en 12 volt aansluiting. En kunnen we via deze knop de deuren van binnen sluiten. Laat ons even in het commentaarvak hieronder weten wat je nou vindt van deze prijs en wat je krijgt voor dit geld. Over de gehele voorruit bevindt zich een groot verduisteringsgordijn. En die bevinden zich ook aan de zijkant. De stoelen kunnen eenvoudig gedraaid worden naar het zitgedeelte door deze knop naar je toe te trekken. En zo wordt de stoel eenvoudig gedraaid. De tafel kan heen en weer geschoven worden. En ook naar de buitenkant geschoven worden. Zodat iedereen aan de tafel kan zitten. En zo is er voldoende zitplaats voor deze 4-persoons familiecamper. En mocht er nou echt een zitplaats kort zijn, dan hebben we hier nog een extra stoeltje. De vloer is afgewerkt in een houten plankenstructuur. Bij het zitgedeelte in de bodem bevindt zich nog een luikje waar we spulletjes kunnen opbergen. In het zitgedeelte bevindt zich ook nog een televisie die ook versteld kan worden. De opbergruimte verder is een beetje beperkt tot dit ene kastje. En boven het zitgedeelte bevindt zich nog een ruim dakraam wat volledig is uitgerust. De elektrische huishouding bevindt zich onder de zitting. Er bevinden zich 2 grote AGM accu's, de 12 volt groepenkast, een omvormer en wat apparatuur van de zonnepanelen. Want op het dak ligt een zonnepaneel van 150 watt. Voor een kleine integraal camper hebben ze de keuken best wel slim ingericht. Ze hebben de spoelbak hier dwars geplaatst aan de zijkant en daarnaast het kooktoestel met 2 gaspitjes. En als we de klep dicht doen van het kooktoestel, is hier voldoende ruimte om spullen voor te bereiden. Aan de wand nog een handig kruidenrekje gebouwd met extra USB-poorten, een 12 volt aansluiting en een 220 volt stokcontact. Het keukenraam is klein, maar volledig uitgerust. En onder het keukenblad bevinden zich nog heel veel kastjes. En deze gaan dicht door middel van soft closing. En naast het keukenblok bevindt zich nog een 140 liter koelkast. Met een ingebouwd vriesvak. En zowel boven de koelkast als onder de koelkast bevinden zich nog extra opbergladen. En ongeveer in het midden van de camper is er in het dak een airconditioning ingebouwd. En dat is erg welkom als je temperatuur hebt zoals vandaag hier in Spanje. De slaapkamer achter oogt erg ruim omdat de natte cel mooi geïntegreerd is in de slaapkamer. Het toestel is mooi ruim en het toilet kan je verstellen. En zo kan je op elk gewenste positie op het toilet zitten. En als je wilt douchen, dan kan je de douche gescheiden van het toilet maken. En dat gaat heel eenvoudig. We drukken op deze knop en dan trekken we de wand eenvoudig naar buiten. Is de douche volledig apart gescheiden van het toiletgedeelte. En boven de toiletpot bevindt zich nog een ruime kast.
En om slim met de ruimte om te gaan, is er een lameldeur ingebouwd. En zoals u ziet is de ruimte boven mijn hoofd zeer beperkt. De staanhoogte binnen deze camper bedraagt hier 2 meter en achter in de camper 1,97 meter. Wat heel erg prettig is, dat je achter in de slaapkamer rond het bed kan lopen. Het matras ligt lekker, alleen het bed is niet heel erg groot. Het is eigenlijk een twijfelaartje van 1,50 bij 1,90. In tegenstelling tot het woongedeelte bevinden zich achter in de slaapkamer wel heel veel kastjes. En boven het bed bevindt zich nog een klein dakraam. En aan beide zijden van de camper bevinden zich nog 2 fatsoenlijke zijramen. En dan voor, bij de cabine, daar bevindt zich nog een tweede bed. Een zogenaamd hefbed. En dat is 2 meter bij 1,35 meter. En boven bij de deur, daar bevindt zich het controlepaneel. Hier kunnen we van alles aanschakelen. Water, licht, geluid. En aan de rechterkant kunnen we hier de accu's controleren. De vuilwatertank, de schoonwatertank. En de accu's van het woongedeelte. Daarnaast het controlepaneel van de Truma verwarming. En de accumanager. En vond je deze video nou interessant en je bent nog niet geabonneerd? Vergeet dan niet te abonneren en een duimpje waarderen we zeer zeker. En ik bedank jullie voor het kijken naar deze video. Volgende week donderdag staat er weer een nieuwe video voor jullie klaar.